Ja, Zuid-Limburg, Noorbeek, Sint-Brigida. Met de OLS-federatie bestuurslid Martin Rodink en zijn vrouw Danielle. Al jarenlang keizerspaar in Noorbeek. En Ruud en Maroos Somers, koningspaar. En ik heet welkom neer met Jos Gerrits, de oud-hoofdredacteur van het Limburg Schutters tijdschrift. Jos, welkom. Dank je. Er is ook in die studie cultuurgeschiedenis onderzoek gedaan naar het schutterswezen. Ja. En hij schreef ook onder meer de chroniek over de schutterie Sint-Laurentius Spouwbeek. Die hebben we nog niet gehad, toch? Wel. Dus we snappen die binnen. Ja, die komen daar. Hij komt net van het shitterrein af en de sfeer is geweldig. Ja. Goed geregeld. Dat is goed om te horen. Ja. Ik voel het eigenlijk voor. Wie is het op de wei? Ja, goed. Prima. Goed uitgelachen, compact. Mooi verspreid alles. Ik kan zo dingen krijgen. Hoeft niet lang te wachten. Ik heb gehoord dat min of meer een kopie is van de plattegrond dan, hè, van vorig jaar in Ophoven. Dat zou goed kennen, joh. En daar is niks op tegen natuurlijk. Nee. René Willems met Vaandel. Ook hier weer een keizers- en koningspaar. Annemarie en Pieter Scholtes voor het 23ste jaar. En daarachteraan Guillaume. Ik moet zeggen Guillaumin natuurlijk. Samen met Fons Bastings. Fons is de oud-voorzitter en dacht, nou ik schiet met dat koning. Dat lijkt me een goed plan. Ja, maar dan moest het er altijd om wat doen. Hè.